Hey, we hebben een nieuw protocol. In 2019 hebben wij een nieuw protocol met elkaar gemaakt. Oké. En daar is Aruba ook onderdeel van. En ook, wil Aruba ook heel graag onderdeel van zijn. Die angstcultuur waar u het over heeft, want ik begrijp heel goed wat er toen aan de orde was. Ja. Die is echt wel weg. We hebben ook veel meer vertrouwen in elkaar gekregen. Dus, het vergt ook echt van onze kant uit vertrouwen geven. En van de andere kant, zeg het hem even in dit geval van bijvoorbeeld het KPA of van de PG of van de Landrecherche, vergt het ook dat wij vertrouwen krijgen. Dus dat vertrouwen over en weer, dat is heel sterk gegroeid de afgelopen tijd, de afgelopen jaren. En wij hebben ook niet voor niks samenwerken als doel gemeld. Dus het kan zijn, wij vinden samenwerken zo belangrijk, dat het soms wel zo kunnen zijn dat bijvoorbeeld een onderzoek niet helemaal lukt, omdat wij de samenwerking wel heel goed vinden, vinden wij toch dat wij met elkaar geslaagd zijn.